Het dicté bij les 9 en hierna maak je ook even nog de oefening die eronder staat. Je gaat leren hoe je woorden met eeuw en iew schrijft. Woorden zoals sneeuw en leeuw en kieuw en nieuw. Dit moet je weten. Sneeuw. Je hoort eeuw, e-e-w, en je schrijft e-e-u-w. Kieuw. Je hoort iew en je schrijft i-e-u-w. Dit moet je goed onthouden. Altijd als je eeuw hoort, schrijf je e-e-u-w en iew is i-e-u-w. Wat een geschreeuw! Schrijf op geschreeuw. Zeg het na. Geschreeuw. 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 Met dit touw kun je alles vastbinden. Schrijf op touw. Zeg het na. Touw. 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 Deze zwarte vogel met witte spikkels heet een spreeuw. Schrijf op spreeuw. Zeg het na spreeuw. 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 Deze vogel zie je vaak bij het water. Hij kan heel hard krijsen. Dit is een meeuw. Schrijf op meeuw. Zeg het na meeuw. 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 Deze vogel is een pauw. Schrijf op pauw. Zeg het na. Pauw. Pauw. Het linker gebakje is heel klein. Schrijf op klein. Zeg het na klein. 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 Deze edelsteen lijkt op Cookie Monster. Schrijf op lijkt. Zeg het na lijkt. Lijkt. De schoenen zitten nog in de doos. Ze zijn nieuw.
Schrijf op nieuw. Zeg het na nieuw. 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 Heb je het dicté helemaal af? Dan gaan we het nu nakijken. Twijfel je nog? Ga dan even terug en vul eerst alle woorden in. We kijken het na. Kijk goed of je alle letters hebt opgeschreven. Geschreeuw. Ge met een e. Sr. S-C-H-R. En dan eeuw. Touw met O-U. Spreeuw. S-P-R-E-E-U-W. Meeuw. Pauw. Atje-au. A-U. Klein. E-I. Lijkt. Met de I van ijs. Nieuw. I-E-U-W. Kijk goed of je echt alle letters hebt opgeschreven. Succes met de oefening hieronder.